Kijk, kan je dat doen? Ja, dan doe ik het voor jou, hè? Het is beter als ik voor jou doe. Mooi, hè? Goed zijn wij. Olifant. Dan doen we nog eentje en dan ga je lekker in. Ja? Olifant. Dat is olifant, ja. Dat is Jumbo. Vind je het leuk, kinderen? Je ziet het lief, hè? Opa. Kijk eens, help me. De bibliotheek in Ghana, Rotterdam. Gewoon eens zeggen hoe het loopt. Niet meer druk, hè? Ja, rustig, rustig. Anders gaat hij kapot. Hoe begin kijken? Het is heel moeilijk, want die touw Die hebben jou al gemaakt. Wacht even, hij moet nu maken. Ach ja, joh. Kijk eens, kijk eens, kijk eens, kijk eens. Gaan we deze proberen. Olifant. Olifant. Jumbo moet je zeggen, dat is de Jumbo. Hier de kerk moet gaan, ja, we zien de oceaan moeten daar even bekopen, de pio. Je zag in de tafel. En dat is een mooie naam, masha mal mucho. We zijn onderaan de boom, Fransje. Pero aquí na hulana no. Sí of no. Pero aquí na hulana no. Kijk, daar heb je je olifantje klaar. Moest je gewoon speciaal aan het waseren. Moest je die lijm speciaal doen. De boze dus dat de lijm naaien nog. Dus we kijken met de lijm naaien, maar wie heb je ruimte. Je zag je een skeur meteen hè? Daar moet maar een skeuren. Weer een kijken dus de middag. Esse pedacinho fino, não? Olha, esse pedacinho especial para me chover tráfego. Fica papinha da minha. Ei, vamos lá, vamos lá. Di Tomo este depois para Espanha. Então, ora que esta sali mais ou menos se começa a trago, outra sali o 7 euros. Como né? Não. Nee, kijk, hier werken. Hier zo, zet je handje hier, wat is. Dit is een moment. En não tem que identificar a primeira vista. Não está fácil, já para por isso mesmo.
kijk. Met je vingers. Mooi. Kijk eens even wat je hebt. Hij toch nog klaar, no? Kijk, daar heb je je olifantje klaar. Hoe is de school speciaal aan? Hoe is de lijn speciaal? Hoe is het dus dat de lijn naar je? Zullen we kijken hoe is de lijn naar je? Dan heb je geen ruimte. Je zegt een scheur meteen. Daar moet maar een beetje wat scheuren. Mira, kijk het eens op de middag. Pedacina fine, no? Speciaal camisota traffico, ma questo solamente il mio costava 3 euro. Come stai? Tomo este tu questo spame. De ore que esta sale más o menos según ese trabajo. Nee, kijk, hier werken. Zie zo, zet je handje eventjes. E non sta in chiede in dieta, Kijk eens even wat je hebt. Puxa amor de ay